gedacht dat dit gebeuren kost. Ik zit nog een keer, een welke moet nog aan. Holleria ho, hem niet te missen man, wat is toch gewoon dat dit nog kan. Het OLS in Nederweert, niet te missen, dit schoon schutteviert. Het OLS in Nederweert, dat is nog lange niet verkeerd. Jij komt erom, nog Nederweert, niet te missen, dit schoon veert. Beleef een boot en raak je boot, het OLS in Nederweert. Sint-Antonius, dat is ons schutterie. Schieten is een lust, met al die vrouwen erbij. Koop je bokens her, en schieten vogel aan. Holleria ho, hem niet te missen man, wat is toch gewoon dat dit nog kan. Niet te missen, dit schoon veert. Beleef je boot en raak je boot, het OLS in Nederweert. Beleef je boot en raak je boot, het OLS in Nederweert. Schutten geeft 8 over 4. Links. Om. Voorwaarts. Ars. Ieder jaar in de zomertijd is het bij ons in het dorp zo wiet. Van de weidende bench, iedereen is zo blij wie je kent. Ja, dat geeft een reusachtig feest, en dat de stemming stiegen leert. Kom maar met ons, en de schut en het gaat los. Schut de feest bij ons en veel, wij schut u de vogel af. Trots terug iedereen zijn dag. Dit is maar gebracht. Schut de feest bij ons en veel, wij zal strak de koning zijn. Ieder meisje denkt voor zich. Heren, ik zie in de verte aankomen de Kummers eigen harmonie, Les Reunie. Die komt eraan, die heeft op dit moment ze de genodigden met. Die brengt genodigden naar de tribune her. Dat zijn mensen van de federatie. Ik zal heel even vragen of ze de muziek het zachter zetten of uitzetten. Zet ze de muziek even alsjeblieft uit. Dames en heren, nog eens heel even opnieuw. Wat we de vuren zien, dat zijn de harmonie, Les Reunie. Die brengt op dit moment de genodigden naar de tribune. Ze brengt de koning en de koningin van Schutterij Sint-Jan. De burgemeester met hun afgevaardigden. Juryleden, genodigden, die zullen even plaatsnemen op de tribune. Ik mag me heel even voorstellen zo meteen. Ik probeer heel even een verhaaltje te vertellen van wat we vandaag te zien krijgen. Want meestal zit ze even de kantje en dan werd ze niet wat langskomt.
Dus ik ga mijn uiterste best doen voor ik ga links en rechts te vertellen. Graag zo meteen een welkom voor de harmonie, want ze staan toch alweer bereid voor ons. Voor de genodigden weer af te halen. Mogen we een warm applaus voor de harmonie? Mogen we welkom heten ons koningspaar, andere tegen hem, Dandy. Ja. Nee, die zijn er nooit vallen. Het harmonie. Het is heel leuk dat de harmonie dat op dit moment gedaan heeft. Mogen ik voor een hartelijk applaus. Zeg een hoedje meegenomen. Prima. Probeer omhoog. Komt. Ja, Martijn, ik zie dich komen. Ik zal heel even een klein praatje maken. En moet ik heel even gaan draaien dat ik een vast heb. Jullie weten niet wat toe idees. De meesten weten wel eens in de zomerkamer zit. Maar du hebt bij ons, die Schutterij Sint-Jan, een speciale functie. Wilt u dat eens heel even een beetje zeggen? Ja, ik ben heel toevallig de beschermheer mogen zitten van de schutterie, van de organiserende schutterie Broederschap van Sint-Jan. En in de Tweede Kamer moest ik nog netjes die nevenfuncties opgeven. Dus ik meldde bij de griffier, ik ben beschermheer van de schutterie van Nieuwstad. En dan zei de griffier in de Tweede Kamer, wat is dat dan, een beschermheer? Ik zeg, ja. Ik zeg, dit is zo geld als een beschermheilig, alleen ben ik nog niet dood. Dat heb ik gezegd. Dank je. Dus als ze vraagt, wat doen ik? Ja, dat doe ik. Ja. Dankjewel. Vind je het heel leuk dat ze hier bij ons aanwezig zijn? Nog heel even voor die die het niet weten, en die kan je straks best wel even kijken. Hij heeft van onze vereniging een pakket gekregen. Dat is niet een medaille, die wordt er zomaar geschoten of geteerd, maar die heeft er verdiend omdat er dus beschermen. Kijk, de burgemeester ook maar heel sloes. Ik zou zeggen een plaats. Dankjewel. Dan wil ik in de tussentijd toch nog even de andere dingen vertellen. Heel veel shutters. Die weten wat het allemaal is. Eén momentje. Ik denk dat is niet warm. Een beetje aan de kant. Kent. Dankjewel. Ik moet heel even plaats maken. Het schijnt dat de harmonie terugtrekt. Hebben de genodigden zich terugtrekt. Nee, die draaien zich om. Schaamheilig, ik hoor daar best wel jullie. Ik moet zeggen, ik ken zich als opgegraven. Zal ik dan ook iets zeggen? Dat moet een schaam zijn, of dat een gaten. Nee, dat zal ik ook van achter gaan. Dan moet ik ook vrij houden. Hoe die zonneschijn sterke vlak.
Dan gaan we. Oh, dat is van de dragen van die dingen. Ja, de harmonie die is nu langzaam weer terug naar de wei aan het gaan. En tot de optocht begint, proberen we heel even een beetje door te leiden door het gans gebeuren hier. Er zijn heel veel shutters aanwezig vandaag. Maar ja, niet iedereen weet wat hier vandaag gaat gebeuren. En we proberen hier gewoon een tribunefeestje van te maken. En ik hoop dat je er allemaal ook een beetje zin in hebt. Ik hou het wel van zo gaat. Ik weet, de burgemeester heeft mij vanmorgen nog, nee dat is gisteren geweest, omgekocht. Hij zei, het is leuk dat ze het is, maar wil ze ons niet vergeten, want we zijn toch het smalste stukje van Limburg. En dan wil ik toch de burgemeester op de eerste plaats hartelijk welkom heten. Dat is onze burgemeester met de mevrouw naast ons. Ja. Dan zal ik heel even laten zien dat ik aan het gedacht heb. We hebben namelijk een hele fiets opgeseerd, maar ze hebben mij de weg afgezet. Dus ik mocht niet met de fiets door het défilé. Ze hebben gezegd, Johnny, dat duidt zich geen goed aan. Dus ik wil je laten zien, het smalste stukje Limburg, waar we met z'n allen trots op zijn, wil ik je dan even laten zien. Dus als je er meer van wilt weten, ga het gerust eens naar een VVV-kantoor her. Degene wat op vakantie is hier in de buurt, doe het nou echt, het is de moeite waard. Vervolgens gaan we nu bezig met het gebeuren hier, het shutters gebeuren. We hebben op deze tribune een aantal genodigden zitten. Mensen die wat moeten uitnooien. Nou, het wordt ook spannend hier. Komt die kar hier. Er zijn mensen die wat genodigd zijn. Er zijn mensen die wat vooral een hele lange band met hebben. Die wat hier op de tribune zitten. Hier zitten mensen bij, daar hebben we het shortveld van. Er zijn mensen die kennen we gewoon niet zonder. De gemeente die heeft ons gewoon hartstikke goed geholpen. De vereniging is blij die wat het feest... Ik ga gewoon even een beetje het rieken af. Dat is meneer Kees van Prooijen. Welkom. Dat is de voorzitter van de stichting die wat nu dit feest organiseren. Daarna staat Thij Veugelers, dat is de voorzitter van Schutterij Sint-Jan. Daarna staat André Peters, dat is onze koning. Daarna staat ons hele mooie koningin. En is ze mooi of is ze niet mooi? Ja? Leven de koningin. En dan staat een officier en een generaal. Dat is Saaf Kleven. Dan hebben we Schussel voorgesteld, is meneer de burgemeester en mevrouw Hessels. Hierneven staat Martijn van Halvert zit. Hebben we ook al voorgesteld, Marjan Bruisten, nieuwe wethouder. Dan hebben we onze fotograaf, Lieske. En dan een aantal genodigden. Die hebben allemaal een rozetje, die ken ik niet. Wel van gezicht, maar die ken ik verder niet. En hier hebben we ons oudste lid van ons chatterie. En dat is veel sterren met de vrouw. Wat een blij dat ze vandaag erbij is. Geniet ervan. Achter op de tribune moet ik niet vergeten, er zitten nog een paar mensen. We hebben bij de chatterie leden die wat 50 jaar langer lid zijn. En mogen je voorstellen, dat is meneer en mevrouw Roefs, Marjan en Ruud. En Marjan is heel bijzonder, want Marjan is al meer dan 50 jaar geuniformeerd lid. En ik denk dat zij wel een van de eerste dames is die wat zo rondloopt. Dus welkom. Daarboven zijn ik nog de oude huisarts, nog het genodigde. Ik zie dat door de eerste vereniging ook al in aantocht is. Ja. Daar hoef ik niet voor te gaan kijken. Maar ik denk, dan moet ik een heleboel van de verrassing maar even overslaan. We hebben daar allemaal in zitten, doen we dat maar niet. Dan wil ik je heel even, want ik ga een tussendoor niet te veel vertellen. We zijn nu aangekomen. Peter en Paul van de Heide Zusteren. Dat is een vereniging, daar zijn we apen trots op. Die hebben afgelopen zaterdag
de tweede geschoten in het OLS. Dat is heel bijzonder, van 150 schutterieën. Dat er tweede van waren. En daar hebben ze een opwachting mogen maken. En de burgemeester was zo groot, die heeft de straat afgezet, we hebben een feestje op de straat kunnen maken. Je ziet vuur aan en de bordjesdrager. En de bordjesdrager drugt het bord met de naam van de vereniging. Het is een fluit- en trommelkorps. Doet ze van harte welkom heten. En Bjorn, ons koningspaar. Ze hebben fantasieuniformen en ze dragen geweren, dus ze doen een nieuwe exercitie. Ik probeer tussendoor te vertellen voor de mensen die wat het niet weten. Ons volgende korps is San Sebastianus Heerlen. Ze hebben 45 geuniformeerde leden. Kijk eens wie prachtig de koningin is. Ze doen een oude exercitie. Dat kan ze zien doordat de geweren aan de schouder werden gedragen. De andere hebben ze over de schouder en deze hebben ze aan de schouder hangen. De volgende vereniging is Schutterij Sint Paulus Epe. Ze hebben 60 leden. Ze doen nog een oude exercitie en ze hebben voor zich een bieleman. De bieleman maakt de weg vrij. Het schitterende koningspaar. En dat is Frank Bassens met zijn dochter Nick Bassens. Ze doen een oude exercitie op het veld, maar we zien dat ze een nieuwe exercitie uitdragen. Dus we zien dat ze het geweer in de arm hebben.
die zijn we koningin van Bassems. We zijn weer terug de oude exercitie. Dat betekent een geweer aan de schouder gedragen. Ja, Suze, ik kan gewoon een leek, dat maakt niet uit. Ja. Suze, ja, ik heb gelijk. Ik had me vergist wat even. De volgende schutterij, dat is Sint Eligius Juliana van Schinveld. Ze hebben hele vrolijke marketenses metlopen en ik wil graag op de wijn nog eens even uitleggen wat een marketense in zijn mandje heeft. De jonge nobelen. We zijn hier het koningspaar, Kai Berlo en Gaby met als koningin. Die leven bier of niet? Ja. Ik ben... Ja, dan denk ik, maar dat overconcentratie is zo dat hij zo hier lijkt. Ja, het verschilt best wel. Dit is Sint-Joris geweest. En die houden we als schutterskoning bezig binnen Jeroen Katzenbouwer. En schutterskoningin Monique Katzenbouwer. Nu komt nummertje 8, dat is eronder. Die doen aan een nieuwe exercitie gewapend. Ze hebben als patroon heilige Sint Michael. En koningin Amashefia. Achter zien we de rode kruispersoon. Die wordt achter de chatterie aanlopen. De volgende vereniging is nummer 9. Sint-Jozef Sint-Geertruid. Dat is kammermeter Johan Kolders.
Daarna komt het koningspaar. Het keizerspaar is Han Hekkers en Anita Hekkers. En het koningspaar Ronald Albers en Ingrid Abels. De volgende vereniging is een gilde. Vooropgeit en Vaandels. Een Vaandelswaaier. Die heb ik in marketingstudie naar Hoekelaars. Als keizer zijn we nu Hans Zegers. En als koningspaar zijn we nu Luc Kraus en de Diale Paarden. De gilden die hebben andere uniformen als die gewone normale uniformen. Dragen dus vanuit de middeleeuwen dragen ze dus hun uniformen. Het zijn meestal uniformen die wat ze 1400, 1100 of 1400 gedragen hebben. Nummer 11, de Schwijkhuizen. Het keizerspaar en het koningspaar. Voorop, het keizerspaar is Jos ter Haar en Marlies. En het koningspaar is Harry en Onna. We zijn nu aangekomen nummertje 12. En dit is de broederschap van Heiligkruis Grevenbicht. Ze hebben militaire uniformen. En ze doen een nieuwe exercitie gewapend. Vooraan als kopjes dragen. Joris de Riesen. Geef hem een warm applaus. Ja. Dan de Lilian Beren. We zijn de chefkeuring Harald Peters met Chantal Arends. We zijn aangekomen Sint Gregorius de Grote Brunsen. We hebben 43 leden, geuniformeerde leden. Ik heb het wel niet. Nee. Ik heb er in die hoek gevallen. Zo'n vereniging is weer met 93 leden. We zijn het keizerspaar Pieter Scholz en Annemarie Scholz. Koningspaar Hanne Sande en Rieke Kuipers. Het peloton achter kunnen we wel zien. Alle exercitie. De volgende zijn van de Bond Eendracht. Dit is schutterij Sint-Jozef Buchten.
De bordjesdrager is Siep. Dat is 2 shoes. De vaandeldrager is Paul Reumkes. En het koningspaar van hun is Ivo Paulus en zijn man Lil Paulussen. Mooi. Goed mooi. En is het voor het vervolg op papier zou dit nummer 16 moeten zijn, Sint Sebastianus Heerle Heile. Goed. 55 leden zouden ze hebben. De thermometer wat voorop loopt is Jeffy Mook. Ze zijn koninklijk gezind en daarvoor hebben ze een wimpel aan de vlaan hangen. Het koningspaar is Marie-José van Kleef en Schutterskoning meneer van Kleef. De volgende zou zijn schutterij de drumband Sint Martinus Linnen. Dankjewel, Mart. De volgende is Martinus Linnen. Linnen met de thermometer, met de bordjesdrager voorop. Daarna de bielemannen. Met als keizerin Marianne van Vlodrop en Ben van Vlodrop en koningspaar Leonice en Ermanice. Deze vereniging is Macarenus Wielred. Met als keizerspaar Jan en Maria Simon. En koningspaar Giel Blom en Mario Blom. Leuk in deze vereniging te zien, ze dragen kamasje. Masjes zijn die witte kappen wat ze over de schoen aandragen. En dat geeft aan dat ze allemaal toch wel een beetje moeten proberen vergelijk te lopen.
Want anders is het heel erg zichtbaar. Maar ze lopen perfect zo te zien. Vervolgens kregen we schutterij nummer 19, Sint Sebastianus Voerendaal. Met als koningspaar de heer en mevrouw Harald Peters en Marie Zee Peters. In de verte zijn we aangekomen sinds Urbanus Montfort. Kan ik nog zonnebril, want die hebben de witte box aan. Het is een geweldig groot korps. Ze hebben 120 geuniformeerde leden. Maar daar kan ze dus nu aan zien, het is vakantieperiode. En er zijn toch heel veel shutters ook niet aanwezig. Het zijn ook maar gewoon lui, die hebben één keer in het jaar vakantie. Deze zo. Ze hebben militaire uniformen. De bordjesdrager is Nian Dieteren. Klein manneke. Dat stinkend zijn best. Ik zou zeggen, geef hem een warm onthaal, net zoals wie de bielemannetjes. Hup, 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 hup. Bordjesdrager is nog niet. Bij de jeugdbielemannen. Van het koningspaar weet wat te vertellen dat Fred het voor de 4e keer de vogel heeft geschoten. Hij is eigenlijk vanaf het volgend jaar keizer van Montfort. De volgende vereniging is Sint Remigius Meersen. Ze zouden 69 leden hebben. Ze zijn opgericht in 1990, dat is sinds kort. Maar ze hebben toch een oude oorsprong, uit 1800. Ze doen nieuwe exercitie gewapend. Neem deze met daar. De bordjesdrager is Jill Kortenraad. Prima. Onze koningin is Nicole Kortenraad en koning Misha Kortenraad. De volgende schutterij is Wilhelmina Hinge. 79 leden. De bordjesdrager is Niels Knobe. Kammermeester Johan Verhoosen. Ze hebben een keizerspaar. Dat is Jelle de Jong en Rini de Jong.
Deze is paar Jalla de Jong en de vrouw. En Ronald Abe en Rini. En Desiree, Gotzi. De volgende vereniging is Sint Rosa Sittard. Ze hebben voorlopen als bordjesdrager Quinten Loontjes. En het is de stadsatrie van Sittard. Met de Schepperskoning Bart Schmeet en Hanneke. De volgende vereniging is Schutterij Sint Martinus Holten. Nee, het is... Zijn Houten is hier aanwezig, dit is Marceline Spit. Ja, alles wel hoog. Sint Martinus Holten doet met aan nieuwe exercitie. Ze dragen het geweer dus over de schouder. Dit is Sint Antonius, de volgende vereniging, Slek 8. Met 38 leden is een fluitenkorps, fluit- en trommelkorps. Nee, is op een klompen. Met dus bordjesdrager Joy van de Post. Met als spijzerspaar Henry en Rini Franke en daarachter Marcel Dukers en Patty Quinten. De volgende vereniging waar we in aankomen is Marceline Peters Geleid. De man. Ze doen een oude exercitie. We zijn hier als bordjesdrager V. Rammers aankomen. Geef er een hartelijk applaus.
Als keizer zijn we Frans Pluimers. En als koning zijn we Jos Fransen. De keizer loopt altijd voorop en daarna komt de koning. Is anders dan Piet Wc. Ja, ja. Oh, dan ben ik nog Dit niet de weg gehaald. is gevaarlijk. Ze hebben de kerk gezet. Dan zijn er nog een groter graatveld. Ik denk dat ze het warm hebben gekregen nog even pauze in de optocht. Ik denk dat er een waterpunt in de optocht is geweest. Het is vandaag het warmer. De volgende aantocht is Sint-Hubertus Nattenhoven. Ze hebben helaas een aantal leden verloren. Die wegens werkzaamheden niet naar Delco's te nemen. En dat merken ze in een heel schoon korps altijd heel erg. Maar desalniettemin zijn vandaag vertegenwoordigd hier op het zadel af. En we zijn er heel erg blij met. Alle verenigingen op vandaag merken we gewoon dat ze heel veel problemen hebben met vakantieperiodes. Of leden die weer weggaan en waar geen nieuwe aanstroom voor is. Het is toch een heel oud cultureel gebeuren. Maar laten we ze laten weten vandaag dat ze van harte welkom zijn in uw stad. De bordjes dragen wat met naar klap voor, dat is Britt Schmitz. Een warm applaus alsjeblieft. Goed gedaan, Britt. Super. Applaus. Dat zijn hier de keizer, de vaderdrager achter de keizer, Pierre Deemans. En het koningspaar Ralf Jasse en Hanny Hannebouw. Ze hebben militaire uniformen en ze zijn in 1948 sinds heropgericht. Het volgende korps dat er achteraan komt is Schutterij Sint-Willebrams op Echt. Ze hebben de 4e plaats op de OLS. People help under the slopes. De volgende vereniging wat in aantocht is Sint-Lambertus Orangeberg. Ze hebben heel oude roots. Die liggen ongeveer 1353 ongeveer. Ze doen aan een nieuwe exercitie gewapend. En achter op het terrein doen ze oude exercitie. Dat betekent eigenlijk overal. Dus ik zou zeggen, straks eens kijken op de weg. Bordjes dragen, 4 voeten.
Thomas, Lina, Teunissen. En nu de volgende, Sint Sebastianus Schinnen. Voorop loopt Lien Krouwels. Het boksen is niet heel erg zwaar, maar ik denk dat het mannetje er zeker wel van een kilometer per terug. Dus een heel erg goed applaus. We zijn de Scheuningen langskomen, Tim Jonge met Veronique. Tim de Drug en Chakat met een hoge hoed. Dat moet bij de militaire uniformen gedragen werden. Nummer 31. Schutterij Sint Sebastianus Klimmen. Voor op de bordjes dragen Levi en daarachter op de kongen Amante Wiedemannen. We hebben ongeveer een 70 leden en ons koningspaar wat erbij is Michel Lenders en Monique Lenders. Manoj. Zo zegt je maar, je bent geen professie. Ik ben niet betaald van de vereniging. Ik mag alleen af en toe de mond in spelen, want ik zei van ik heb het goed vandaag. Maar het maakt niet uit. Ik ga niet meer in best. De volgende vereniging waar we pas in aankomen, dat is Illegorven. Daar weet ik hoe de kop gaat van te vertellen. Verop met het bordje Sebastian en Hoebe. De thermometer is Maria Schreurs. Ze hebben nog een keizer, Rien, maar dat loopt niet meer met. Heb je dat erbij? De vogel losgeschoten en Ron heeft hem omgehaald. Wat? Ja, hij de vogel gisteren aan. Ik had het weer Einzelgänger. Mooi, mooi, mooi. De volgende vereniging is Sint Sebastianus S. Ze hebben op papier staan, 92 leden. Ze hebben alle exercitie. Ze doen een alle exercitie.
Hierop kunt de bordjes dragen. En dit is Christian Lahey. Allemaal met. Jurgen. En koningin Nicole Lenin. Ze heeft zelf de vogel afgeschoten en drukt die op de platen. De zinverenigingen, er is de mogelijkheid dat dames ook de vogel mogen met afschieten. En dus bij de vereniging van IJs, dat zien we ook de traditie echt een beetje gebroken hebben. Zodat ze ook een vrouwelijke persoon hebben die wat de vogel heeft afgeschoten en zelf de platen aandrukt. Dit bepaalt uiteraard de eigen vereniging. De volgende vereniging is Martinus Boren. En wordt geslagen. Lopen Martin van Beek, Koningspaard, meneer en mevrouw Deus. De volgende is Sebastianus Schimmert. Bordjesdrager Pascal Komen. Kijk eens naar de glimlach van de koningin. Die straalt op u wel. We zijn aan de commasje of ze goed of niet goed lopen. De volgende vereniging wordt ons in aankomen is Schutterij Eendracht, Grevenlicht. Ze hebben 144 leden, maar ze hebben maar 80 geuniformeerden. Maar heel veel 80 geuniformeerde leden. Bordjes dragen met Emma. Goed, Emma. Is ook voor 4 keer koning geschoten en wordt dus keizer volgend jaar, 2019. Hij heet Jos Knops en zijn koningin heet Yvonne Knops. Leuk te vermelden en wat we nog zien, dat is dat het paard het kanonenbeurt werd. Ze hebben proberen na te bootsen wie het in 1800 zo ongeveer was. Het ziet prachtig uit. Maar het is helaas vermoeden van in de optocht zitten kanonskeugels te laten horen. Wat eigenlijk wel begrijpelijk is, want het is een heel helder knap. Maar het ziet gewoon heel goed uit. En ze nog een stukje achter de chaperie aan kunnen. De volgende vereniging is Sint-Bertus Ebersberg.
Met Eve als bosjesdrager. Als koning Jean Vleugels en Jolanda Vleugels. Ze hebben oude exercitie, ze draagt het geweer weer over de schouder. Het volgende wat we nu zien is Sint-Sebastianus Put. 45 leden. De bordjesdrager wat we zien aankomen is Tom Kok. Hier het volgend jaar het zadel af. Dezelfde feest als we weer nog hebben. Dus we kunnen het ding aantrekken. Omdat ze net zo koud willen krijgen als we weer. Met als koning met Michel Ares en Jeanette Yvette Ares. Heel veel succes het volgend jaar. De chatterie is Sint-Sebastianus Mechelen. De bordjesdrager Kelly. We zijn de koning neigen in de richting van het koningspaar. En dit is schutterskoning Bouke Bakker. Met zijn koningin Kiki. Ze houden best wel veel, ze hebben heel oude goed. 1657 ongeveer. En de volgende vereniging is Sint Martinus Margraten. De volgende vereniging waar we nu zien aankomen in Sint-Sebastianus Margraten. Een heel leuk verhaal. Harmonie en chatterie moet vaak bijeen zijn. Dus een chatterie. Maar het koningspaar hiervan zit er weer van een harmonie. En ze stralen. Ze zijn er helemaal gelukkig met. De bordjesdrager is Julian Pen. Dus de bijzondere koningsparen dus Alex Fens en Christel. Straks op de weg gaan we een praatje met ze maken. Ik heb in de vorige week op het OLS ontmoet. Het was nu voor mij, want ik wist niet wat voor een stek dat er in de had. En daar wist ik helemaal niks van. Maar hij had een jacket aan. En uit 1500 moesten ze bij een jacket zo'n stek dragen.
De hoge edelen, die houden dan ook wel eens een wapen in. Dus als ze de knop ervan aftrekt, dan kan er wel eens een sabel, ja, geen sabel, maar in ieder geval een steekwapen uitkomen. Maar het is heel bijzonder verzin. Dus ik wil het allemaal hartelijk uitnodigen voor naar de exercitiewedstrijden te gaan kijken. En het uittreden van de koningsparen. Het is gewoon heel leuk en heel bijzonder voor eens een keer bij Marketanse in een maandje te kijken. Het maandje in de optocht. Het maandje in de optocht heeft alleen maar een nappenrood en een doekje. Maar als ze dus bij de exercitie gaan kijken, bij het uittreden, dan kan ze zien dat ze echt materiaal in het curve kunnen hebben. Dus als je van Scherm wilt met gaan kijken, ik wil Ger uitnodigen hiervoor. De volgende vereniging wat produceren. Dit is Sint Laurentius Spouwbeek. We zijn nu aangekomen, Sint Laurentius Spouwbeek. Ze hebben 74 geuniformeerde leden. De bordjesdrager is Jordi Ritterwijks. Prachtig klaroenkorps. We zijn hier ook weer een keizerspaar, Gerard Kuipers en Chantal Asch. En we zijn met de Schutterskoning, Leon en Simone opgegaan. We zien hier dat ze in de L-vorm achteruit lopen. Dat betekent ze hebben alle exercitie en dan hebben ze een bepaalde structuur nodig wie men loopt. Dus hier kan men dan zien, dus alle exercitie. Dames en heren, kijk eens het bordje van de bordjesdrager. Er zijn bordjes bij houten. Die zijn 8 kilo zwaar. En dan moet je je voorstellen, deze optocht is kort, 1600 meter. Maar het is eigenlijk dikke 1,5 kilometer. En dan hebben ze zo'n zwaar ding in een beugel om. Dus een heel hartelijk applaus voor de bordjesdrager. Sintbokken. Jozef Stein en als koningspaar Mike Sanders en koningin Debbie Harikema. Ik zie dat de volgende vereniging een beetje inhoudt. Ik weet eigenlijk niet waarom. Ik kan zien dat ze last hebben van warmte. Maar de volgende is schutterij Sint Salvius Limburg wat eraan komt. De schutterij telt 87 leden. Ze hebben militaire uniformen en ze doen met een nieuwe exercitie. De bordjesdrager is Bjarne Dieteren. Geef ze een warm applaus alsjeblieft.
verenigingspaar Jan Levens en Carly Schrijver. De shuttles moeten een défilé passeren. Er verzin ervoor een witte streep over de lijn. Dan maken ze de eerste aanmarcheerpas. En daar is het einde van de défilé en dan moeten ze uitscheiden. En dat is met maat aangegeven. Dus de juryleden moeten heel goed oppassen voor goed te kunnen noteren wie een vereniging in een défilé loopt. Of alles perfect verloopt. Iedereen doet natuurlijk zijn stinkende best. Maar het lukt of het lukt niet. Maar dit is wel de bedoeling. De aankomende vereniging is Gertrudis Amsterrade. Met de kammermeter Paul Roberts. Jean Joosten en koningin Mara Hering. De koningin die draagt lange handschoenen omdat ze blote armpjes heeft. Nu komt de aankomende vereniging, dat is Sint-Stephanus Dieteren. Bordjes dragen, wat was in aankomen is brand. En ze hebben viele mannen die wat lopen op klompen. De jeugdkammermeter. En de schunningspaar Nicoleus en Elf. We zijn het de vereniging toch geprobeerd het beste te doen voor zoveel mogelijk leden te werven. We hebben vandaag gezien dat er jong leden metlopen. Het is wel weer, maar ze willen heel graag meedoen. Dus we gunnen dat van harte en dan kan dat ook. Een vereniging wel al een share in punten, maar dat nemen ze gewoon in genoegen. Ze vinden het gewoon heel belangrijk dat de chateauleden doorgeeft. De vereniging is Clemens Merkelberg. Maar de bordjes maken Willem. De koningin die schippert, dat is Danique Leemans. En koning Remco Verbaten. We zijn aangekomen. Sint-Hubertus Schatberg. 73 leden, weer op de bordjes dragen. Hanna.
gaan. We hebben eerst gezien dat een van de marketanten helaas in een soort rolstoel zit. Maar de vereniging bepaalt zelf of ze dat doen. Het komt er het voor dat een van de leden, wat heel trouw is, toch blijft opgenomen in de vereniging als ze heel lang geweest zijn. En het scheelt de vereniging dan helemaal niks wie of wat. Ze gaan met en ze zijn volwaardig lid. En het is alleen maar fantastisch voor te zien. De volgende vereniging is Barbara Beersen. We hebben 28 geuniformeerde leden. Het huwelijk is 1648. De opdrachten van piano. No. Daar liepen meer dames dan hier. Dat weet ik. De volgende vereniging wordt voor zijn aankomen is de schutterij Sint-Lambertus Roop-Sittard. Ze telt op dit moment 46 geuniformeerde leden. Ze doet met aan de militaire gewapende exercitie. De bokjesdrager is Kelly. is koning Piet Blokpoel en koningin Henriette. De 52e vereniging die wat langskomt vandaag. En dat is Martinus Twaasrade. Het opgesdragen Marciano. Het koningspaar wat moet er langskomen is Bram Binnen en de koningin heet Danielle Binnen. Nee, voor de koningin hebben we echt. Nee, dat is fout en niet Vaasraad. Mira. Wat maak je? Kan je dat krijgen? Het schijnt dat ik heel veel problemen heb veroorzaakt met verenigingen wat anders is volgens mijn papiertje die langskomen. Maar ik denk concludeer voor wat dat het gewoon een prachtige vereniging zijn, dat het heel veel zijn best doen. En voor het juiste vrouw Vaasraad, die kunt er nu aan. Dus ik kan het nog eens opnieuw doen. Sint Martinus Vaasraad. Met Marcelino als opgesdrager.
43. Dat is Sint Martinus Strucht. Helaas weet ik niet de naam van de bochtjes vragen. Maar dit is het wel. Net als Schutterskoning, Tim Boeste en koningin Kim Corbij. De volgende shutterie is nummer 54. Sint-Gregor Simpelveld. Zij is van de Bond Rooms-Katholieke Zuid-Limburgse Schuttersbond. Vandaag zijn er 3 bonden die wat samen dit feest houden. Het Zadelaf. Sint-Gregor heeft 43 leden. Helaas hebben ze niet opgegeven wie de naam is van de bordjesdrager. Maar dat deed het toch prima. Warm aan tafel. Koningspaar. De koning hield zijn vogel in de hand. Ze hebben oude exercitie. Ze tellen 43 leden. Wat we aan het begin hebben gemist. Sint-Gregor heeft de grote punten. En die vorm van marketanten bordjes maken. We zijn hier een schitterend keizerspaar. En dan maakt een magnifieke jurk aan. Dat ze zelf gemaakt, heb je begrepen. Koningspaar erachteraan. En we zien bij deze ook dat ze de kanon metvuren. Het is gewoon prachtig voor te zien als je zo'n chatterie en ze vervuren dan nog een kanon met. Je leert eigenlijk zien dat de roes al heel oud zijn. En het is gewoon heel mooi voor te zien. We zijn ook aangekomen bij de gastverenigingen die wat vandaag metgaan. Het is een Belgische vereniging. Stoppen.
Dankjewel. Het is heel leuk te zien dat de gasten ook nog komen. Vervolgens hebben we de Schützenbruderschaft Sint-Hubertus. En in de Schützenbruderschaft zijn we met het koningspaar. Hij is geen inwoner van Nieuwstad, maar dus de geboortevoetenleraar wat Groenland. Hij is lid van de Chatterie Sint-Jan. Hij heeft ook de koning geschoten bij de broederschaft Sint-Hubertus. Met koning Moscherijen en Nicole Kleinjans. Dankjewel dat je aanwezig zit vandaag. Ja, Voetelen moest ik kennen op een Nieuwstad. Daar ben ik normaal een van de grote bier, maar ja. Dan zijn we in de verte aankomen. Een Belgische vereniging, dat is ook een vereniging die hebben we leren kennen. Of ja, ik moet eigenlijk vertellen, er zijn een paar leden die zijn naar Rome geweest van de Chatterie Sint-Jan. En die hebben daar kennis gemaakt met andere verenigingen, met andere leden. En door is dit contact eigenlijk door ontstaan. Ze hebben gewoon heel spontaan gezegd, we vinden het zo fantastisch dat hier het Zadelef hebben. We hebben dat in België niet, want dit is een Limburgs gebeuren, een Nederlands-Limburg gebeuren. En ze komen als Belgische vereniging bij ons te gast gewoon. Van de optocht nog mooier maken als dat er is. De vereniging telt 42 leden. Het is een gilde. Het is een gildevereniging. De bordjesdrager is Louis. Louis. Louis Joosten uit prima zien best. Dankjewel dat jullie aanwezig zijn. Sint Catharina Beek, de jonge company. Als vaandeldrager zijn we Arnold Eigen. En het koningspaar is Christy Lins en Bert Baten. We zijn een jong bloemenmeisje met lopen voor het koningspaar. Dat is een mooi versiersel aan het hele geheel. En ook aan de vereniging Hoed Neer. We hebben daar heel nauwe contacten met vanaf dat ze in 2008 de eerste op het OLS geschoten hebben. En wij houden de pech dat we nummer 2 worden. Maar sindsdien hebben we zo'n prettig contact. Ze hebben, zoals gezegd, in augustus een Europees schutterstreffen. Waardoor vele landen de schuttersvrienden bij elkaar komen. En dat zijn in de honderden wat zich op een paar dagen aanlopen. Daar hebben ze koningsschieten voor. We willen het graag aanbevelen. En ze zijn vandaag ook de gast bij ons op het Zadelef. Sint Sebastianus Neer. Bordjesdrager Lars. Maar dat is Koning, Tom Knops en Claudia Koenen. Ze hebben 107 leden en dit wordt de laatste vereniging, die gaat zo meteen stoppen. Die gaat zo meteen stoppen en die zal alle genodigden met naar de wijk terugnemen. Ik wil heel even naar de toeschouwers nog vertellen. Ik heb een heleboel foto's gemaakt vandaag, maar maakt niet uit. Ik hoop dat je er toch een beetje van genoten hebt. Ik wil graag op de wei toch nog bij de diverse onderdelen graag te woord staan. Ik hoop dat je het heel leuk hebt gevonden. En ik zou zeggen, komt het zien op de wei. Dus lekker vertoeven. We hebben lekker kul en rang en lekker eten. Dus je zit van harte welkom.
beginnen. Shutters maken gereed voor het shutterfeest. Zilverpotsen, kegel maken, schoonwiksen. Zet het bier koud, maak de cachotel klaar. Je weet wat ik de dood steekt op de gang. Shutters, de home is geen beginnen. Maak het gereed voor een shutterfeest. Zilverpotsen, kegel maken, schoonwiksen. Zet het bier koud, maak de cachotel klaar. Je weet wat ik de dood steekt.